Graafschap begint aan deze wedstrijd met Siem de Jong voor het eerst in de basis. Die ziet dat zijn schot geblokt wordt, maar daarna is de kans voor Giovanni Korte, die niet verder komt dan de paal. VVV probeert hier uit te verdedigen met Sam Dirks, maar die doet het niet best. Die levert zomaar de bal in. En dan is daar de kans op de 1-0 en wordt het ook 1-0 via Camille Negli. Jong talent profiteert optimaal van de fout van Sam Dirks. En dan is het 1-0 voor de ploeg van Adrie Poldervaart. Graafschap is ook veel beter dan de ploeg uit Venlo in de openingsfase van deze wedstrijd. En dat terwijl VVV de laatste drie keer dat ze op bezoek waren op de Vijverberg alle drie de keren won. Hier is Negli opnieuw. Bal naar de buitenkant. Lage voorzet en de kans voor Denzel Gravenberg. Dit had de 2-0 moeten zijn, maar Lucas Sima staat op de juiste plaats. Van VVV weinig in aanvallend opzicht in de eerste helft, maar dit is een heerlijke combinatie. En zo is het tweede schot op het doel meteen raak. Tijmen Verheijen. Hij scoort. Krijgt de bal op maat terug van Sven Braken. En dan is het tegen de verhouding in 1-1. In de tweede helft De Boer. De Boer wordt wat omhandig aangetikt daar en dan is het een strafschop. Jeffrey Fortes stapt helemaal verkeerd in dat duel. En Van der Graaf kan dan niet anders dan de bal op de stip leggen. Sven Braken scoorde vorige week ook vanaf 11 meter en doet dat nu opnieuw. 2-1 voor VVV. En dat is knap van de ploeg van Rick Kruis. VVV dat vorige week met 3-0 won van Almere City. Krijgt het dan wel lastig natuurlijk met hier opnieuw een schot. En wat voor een van Gravenberg. Maar een prima redding van Lucas Sima. Fans gaan er dan nog maar een keer voor staan. Als de Graafschap begint aan een slotoffensief. Bal naar de linkerflank. Waar uiteindelijk hier ruimte is bij Xandro Schenk. Die legt hem op breed. En Bouchouchan met een inzet die ook weer knap wordt gepakt door Lucas Sima. En de Graafschap komt uiteindelijk niet dichterbij. Het verliest opnieuw. Opnieuw met 2-1. En VVV heeft nu 6 punten uit 2 duels.